Ja, ik ga jullie het niet ontnemen. De winter komt er natuurlijk straks weer aan en wij hebben de eerste jassen al binnen. Nou, deze gave van Gaisha wil ik jullie niet onthouden. Mooi in die groene kleur. Hij is heerlijk lang van lengte. Leuk ook, mooie lange mouwen, capuchon erop. En ik ga hem natuurlijk gauw uitdoen, want ik heb jullie nog veel meer om te laten zien. Nou, natuurlijk de set die ik nu aan heb. De leuke tricotjurk met het sportieve gilet daarop. Ik heb alweer gekozen om iets die netpanty daaronder te doen. Waardoor je toch je benen al ietsjes bedekt. Want blote benen bij die wintertinten, dat is eigenlijk ook niet helemaal leuk. Hup, die jas even aan de kant. Nou, die gilet heb ik ook nog in een andere combinatie gemaakt. Met die witte blouse daaronder. En dan zie je ook weer leuk op die jeans van Flores gecombineerd. Maak je er een stoere set van. Kun je ook weer kiezen voor de cowboylaarsjes eronder of een leuke sneaker. Nou, de jeans van Flores kregen wij afgelopen weekend al heel veel goede reacties op van de klanten. Hele fijne, zachte kwaliteit. Mooi wat hogere modellen. We hebben verschillende wassingen binnen. Ik laat hem jullie zo meteen ook nog even in het grijs zien. De mensen waren er erg over te spreken. Dus dat is leuk om te horen. En deze jurk is ook een gaaf model. Kun je ook al nog met blote benen dragen. Leuke sandaal, maar eventueel straks ook weer met een laarsje. Het vestje wat erop zit is wat grover gebreid. En gaat in maten. Dus is ook niet te oversized. Nou, de derde set is weer leuk. De witte blouse met het jasje daarop in een stretch kwaliteit. Het blazertje kun je dicht dragen, maar kun je ook open dragen. Heeft een leuke afwerking ook aan de achterkant. En het jasje heb ik ook nog op een andere manier gecombineerd. Dan krijg je hem ook weer op de grijze jeans van Flores. En dan weer met het streep-t-shirtje eronder. Ook weer met het mooie blazertje erop. En het leuke van deze blazer is dat hij ook heel goed matcht met de jurk die ik aan heb. Want er zit ook een heel klein beetje dat army green in gecombineerd. Dus je kunt hem ook heel goed combineren op de jurk. En als je de broek, de sprintbroek, nog op een andere manier wil combineren, denk dan aan deze sweater van Dreamstar. Want dat is echt een hele fijne sweater. Leuke hals, mooie knoopjes aan de schouders. En kun je natuurlijk dan de printbroek weer wat rustiger mee stylen. Dus ja, ik denk weer heel veel leuke ideeën. Kom vooral even langs bij Lavinia Woudenberg of check de webshop.